De Dij van de Bouw lukt zoet een protte naar de verschillende bouwlocaties in Friesland. Gewoon wij binnen de locaties net toegankelijk voor publiek. Maar joert kunnen mensen onder oren zien bij de Heerkom Ljouwert en het Drachtserveer-project. Ja, het is ooit ontstaan vanuit de ondernemerij. Die wouden zien laten van we doen heel soort werk, maar vaak achter stekken. Of omdat het gevaarlijk is, kunnen mensen er net bij. En we moeten die de doorn hier besmitten. Nou, we wonen hier vlak in de buurt in Weerdum en we hebben eigenlijk zicht op deze locatie. Dus, en daarom leek het ons wel leuk om hier even rond te kijken inderdaad. Ja, dit ik net verwacht. Ik zeg, ik wil eens, je mag het wel bijhouden. Als je het niet meer bijhoudt, dan weet je hier daar niet meer waar je bent. Hè? Maar in Friesland wordt het daarom echt heel groot. We tellen wel aardig mee. Ik ben zelf chauffeur, dus ik kom hier regelmatig langs. Dus en ook kun je de kant eens even misschien. Anders dan ben je uit beneden en dan zie je het eigenlijk gebeuren. En ook kun je de bouw eens even opstapelen om even te zien wat er eigenlijk gebeurt. De Dij van de Bouw wordt het hier voor de 9e keer houden. En had als doel jongeren enthousiast te maken voor Wikileaks een baan als bouwvakker. Bij het project Leeuwarden Vrij Baan, dat al een aantal jaren rint, zien ze daar de effecten al wat van zien. Voornamelijk op dit project houden wij veel gastcolleges. En dat doen we dan op locatie, maar ook veel excursies. Zowel voor jongeren en scholen, maar ook voor universiteiten en ook andere instellingen zoals Bouw Nederland. Onlangs gesprekken gehad met leraren en je ziet dat er ook al een lichte stijging is hier in Leeuwarden op de scholen bij de aanmeldingen. Dus ja, het werkt wel. Maar had er bij een van Joert een baan in de bouw zitten joggen? Zouden jullie in de bouw willen werken? Nee. En jij? Nee.